belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. De Extra meldt vandaag dat er onderzoek wordt gedaan naar de dood van de 19-jarige Janser Nicasia. Die kwam vorige week maandag om het leven nadat zijn auto, waarin hij samen met 2 andere overvallers zat, door de politie werd achtervolgd. De auto kwam tot stilstand tegen een hek in Hoendenberg. Nicasia overleed door een kogel en nu wordt onderzocht of die kogel werd afgeschoten door de politie of door de VKC. Rodmilda Lamoni Cecilia, leider van de PNP, is besmet met het COVID-virus. Dat heeft de partij gisteravond bekendgemaakt. Lamoni Cecilia weet het sinds 1 oktober en zit momenteel in isolatie thuis. Naar omstandigheden maakt ze het goed, aldus de partij. Haar werkzaamheden als minister van Sociale Ontwikkeling, Arbeid en Welzijn worden overgenomen door minister Ornelio Martina. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para jabierne voor die setor de mente te com setor de noite para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para já sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar, riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós, vai mais fácil. Sim, a Colectra seu centro de cliente está claro para servir na momento que está comendo a bo. Het was druk op straat afgelopen weekend op Curaçao. Dat meldt de Extra vandaag. Bij veel uitgaansgelegenheden was het een drukte van belang en er waren geen controles van het multidisciplinaire team. De Extra noemt dat opmerkelijk. Verder meldt de krant dat deze week er een persconferentie zal plaatsvinden over de naleving van de coronamaatregelen. Het probleem van de loslopende honden op Curaçao loopt uit de hand, dat meldt de Extra vandaag. Er zouden meer dan 10.000 loslopende honden zijn en die zorgen voor overlast. Voor overlast van mensen die op straat lopen, maar ook voor automobilisten die soms de beesten niet kunnen ontwijken. De krant meldt dat er sprake is van een toename van het aantal loslopende honden en dat er steeds meer mensen klagen hierover. Vakbond APVO is bezorgd over een aangekondigde korting op de pensioenen van de ambtenaren. In het zogenaamde landenpakket, een akkoord tussen Curaçao en Nederland, staat vermeld dat er 10% zal worden gekort op de duurtetoeslag in de pensioenen van ambtenaren. Voorzitter van de APVO, George Hernandez, is daar bezorgd over en wil met de regering om tafel over het onderwerp. Volgens hem zou een korting van 10% op de duurtetoeslag voor veel gepensioneerde ambtenaren een enorme financiële klap zijn. Het Curaçaose voetbalteam heeft afgelopen weekend het ABCS-toernooi gewonnen. Dat toernooi werd georganiseerd in het kader van 100 jaar georganiseerd voetbal op Curaçao. Curaçao won gisteren in de finale met 1-0 van Bonaire. Eerder wist Curaçao al met 7-1 van Aruba te winnen. Minister-president Gilma Pik-Pisas heeft de Cola de Brok-prijs uitgereikt aan Philip, beter bekend als Fifi Rademaker. Dat gebeurde bij Landhuis Savanet. Rademaker krijgt zijn prijs vanwege zijn grote verdiensten voor de literatuur op Curaçao. Naast de minister-president was ook minister van Onderwijs Sitre van Heijdorn aanwezig. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.